Ondanks lichte regen viel de open dag van de nieuwe roeivereniging De Meierij afgelopen zondag niet in het water. De boten van de vereniging varen sinds begin dit jaar op een rustig stuk van de Zuid-Willemsvaart. Nou, op deze open dag proberen we mensen enthousiast te maken voor de roeisport. Als ik mensen in de boot krijg die nog nooit een riem in hun handen hebben gehad, die lopen te harken, want ik noem het dan even harken. En dan zie je na 6 weken zie je toch een duidelijke vooruitgang. Ik ben nog maar een half jaar bezig en ik heb toen met een vriendin samen gereageerd op een bijeenkomst, een eerste bijeenkomst. En, nou, dat heeft geresulteerd in het volgen van een clinic en toen de cursus en zodoende zijn we dit geworden. Na het vorige wereldkampioenschap geldt Nederland als het beste roeiland ter wereld. Wat maakt roeien boeiend? Als het synchroon gaat lopen, hè, want het synchroon lopen dat geeft zo'n heerlijk ontspannen gevoel en ook een saamhorigheidsgevoel is dat dan in die boot. Hè? Want je bent afhankelijk van elkaar en je glijdt dan over dat water. En dat is een ervaring die ik iedereen kan aanbevelen. Je bent eigenlijk op het water ben je met niks anders bezig. Je roeit, je kijkt om je heen, je ziet er nu dan een ijsvogeltje of een andere vreemde vogel die voorbij komt vliegen, maar het is echt rustgevend. En dat geeft toch wel een heerlijk gevoel als je weer uitstapt. Van jou heb ik geleerd dat je ook kan. Dat ging je bijna. Ja, het was best ingewikkeld, maar wel leuk om te doen hoor. Ja, zeker. Wat was er leuk aan? Gewoon de beweging, maar ook op het moment de rust op het water. Met man en macht helpen vrijwilligers om de houten boten in goede vorm op het water te krijgen. Dat blijkt vaak roeien met de riemen die je hebt. En daar hebben we ook de nodige mensen die zo handig zijn en de tijd hebben als vrijwilliger om die boten echt vaar klaar te maken. Een nieuwe boot moet je rekenen €10.000. Hè? Dus dan kun je nagaan hoe kostbaar het opzetten van deze vereniging is. Dus er gaat heel veel geld achter zitten. Vandaar dat je toch ook wel mensen moet hebben die verantwoordelijkheidsgevoel hebben met het materiaal waar ze mee omgaan. Als je deze boot over 3 weken ziet, dan zeg je van, is dat een oude boot? Nee, die glimt straks weer en daar kunnen we weer mee gaan varen. Deze hebben we dan helemaal kaal gescheurd en die knappen we dan weer op. Maar die boot heeft toch nog een waarde van 15 tot €2.000. De roeivereniging hoopt dat er meer roeiers bij komen na de open dag. Zo spoelt er wellicht wat nieuwe aanwas aan. Je wordt lid? Daar gaan we samen eens over hebben. Het was voornamelijk de vrouw die heel geïnteresseerd was. Dus die werd helemaal enthousiast toen ze de advertentie zag. Maar misschien doen we het wel samen. Daar moeten we het even over hebben. Ik doe het gewoon graag en ik voel me thuis hier.